Na het vertrek van Ford uit onze provincie kunnen we er onze economie enkel bovenop helpen door in te zetten op export. De toekomst van Limburg ligt immers buiten Limburg en liefst zo ver mogelijk. Dat is de overtuiging van het ondernemersplatform Limburg. De werkgeversorganisatie VOCA selecteert 100 bedrijven en zal ze individueel begeleiden op weg naar het verre buitenland. Jean Laurent legt dagelijks 20.000 kilo kaas op de band bij Kaaswerk in Halen. Die kaas wordt dan versneden, geraspt en verpakt. 7000 ton geraste kaas verlaat jaarlijks de fabriek en 60% hiervan gaat de grens over. Tot zelfs naar het Verre Oosten. Dat zijn ook de landen waar heel sterke groei nog zit in de consumptie en het verbruik van het type producten die wij maken. En dat is de reden waarom dat we gezegd hebben, ja, we gaan ook daar eens gaan kijken. Sinds 2 jaar zijn we daar vrij actief en nu worden echt daar de eerste volumes massaal naartoe gestuurd. Export als hefboom voor succes. Kaaswerk is er het levende bewijs van. Het familiebedrijf verdrievoudigde haar omzet door te internationaliseren. Ondernemersplatform Limburg trekt zich vandaag op aan dit voorbeeld om 100 gelijkaardige bedrijven te selecteren en individueel te begeleiden. De groei van Limburg zit wel degelijk buiten Limburg. Onze Limburgse ondernemingen moeten verder gaan exporteren, de grenzen overgaan, met een goede product en een goede diensten erin slagen van competitief te zijn, concurrentieel en ook commercieel. En die nieuwe groeimarkten op te zoeken en daar een stukje van de wereldmarkt te gaan inpikken. En op die manier de groeikracht van Limburg als economische regio te gaan ondersteunen. Wij hebben vastgesteld dat wil je succes hebben eigenlijk in dat internationaal ondernemen, in die export, dan moet je de bedrijven gaan individueel begeleiden. Waarom? Elk bedrijf is verschillend, de producten zijn verschillend, de strategie is verschillend, de manier van aanpak is verschillend, het bestuur is verschillend. Dus we zijn eigenlijk verplicht van dat 1 op 1 te gaan doen, willen we resultaat hebben. En de lat ligt hoog. Binnen 2 jaar moeten 100 Limburgse bedrijven die nog niet over de grens keken effectief aan het exporteren zijn.